plan en een ondernemersplan. En men zocht niet alleen mijn kaliber, ik was elektronicus en men zocht een mechanicus. De elektronica is Henk Wassink geworden. En mijn evenknie aan de mechanische kant was Wim Kuiper. En Wim had veel meer jaren ervaring. Die kwam wat later, een maand of anderhalf, zoiets later. Maar die had veel meer ervaring. En ook dat hadden ze heel goed uitgekiend. Ja, want dat hoeft ook wel iets later op gang te komen. Dus er zat een plan achter om wat voor soort team men in het begin nodig had. En ik was daar onderdeel van. De eerste half jaar waren we vooral met het voor elkaar krijgen van een instrument bezig, zoals meneer Jousma dat had bedacht. De klanten kwamen pas het jaar daarna. De eerste klant, kan ik me nog herinneren, was Marquis in Duitsland. En meneer Mettig mocht die eerste 2 instrumenten uitleveren. Dat was wel heel bijzonder, want we hadden die gemaakt, maar de kapjes waren nog niet klaar. Daarna ben ik me op mijn eigen manier gaan ontwikkelen. Ik deed eerst onderzoekdingen voor meneer Jousma. Ben ik nog heel lang blijven doen. Daar heb ik heel veel van geleerd. Heel veel. Daar ben ik ook heel dankbaar voor. Maar daarna, ik deed vooral de elektronische kant van de productie, maar ook het kalibreren, ja, dat hoorde, en het monteren. Totdat de eerste dingen ook stuk gingen. En zo groeide ik richting de reparatie en eerst erbij en toen alleen nog maar en toen kreeg ik de mensen bij en toen werd het nog meer, vroeger heette dat Special Purpose Groep en ik kreeg steeds meer handige jongens erbij en waar we mee bezig waren was in het verlengde of het voorportaal van sales oplossingen vinden en problemen oplossen. Wat hebben klanten nodig? Wat drijft hun? Wat is belangrijk? Klanten zijn en blijven ons centrale thema. En daar bij hun vooral heb ik veel geleerd. Ik heb heel veel geleerd van ik heb geloof ik ergens op mijn LinkedIn ook staan dat ik de Broncos Academie heb gedaan. Ik ben de Jousma Bruggeman. Niet alleen heb ik van hen geleerd, maar ze hebben me ook opgevoed. En gedreven en de passie gegeven. De passie leren kennen voor techniek en waar klanten mee bezig zijn. Het vinden van oplossingen. Daar deel van zijn. Ja. Dat is ook leuk. Ja. Dat je kunt helpen, dat je kunt bijdragen. Ik ben gepassioneerd voor techniek. Niet alleen onze techniek. Ik heb misschien wel een iets bredere passie voor techniek. En ik denk dat dat wel een van de componenten is die maakt dat je heel erg gelukkig bij Broncos kunt zijn. Als je passie voor techniek hebt. En dat hoeft niet per se of elektronica of mechanica. Het zijn technische oplossingen die ertoe doen. Ja, dat maakt het mooi. En waar ik ook veel van geleerd heb is natuurlijk van mijn collega's. Als je de eerste bent, zijn al die anderen daarna nieuwkomers. En ook daar kun je van leren. Ook van de jonge mensen die het soms anders doen of zelfs misschien soms onhandig doen. Maar ook daar leer je van. Ja? Niet alleen van de masters, maar ook van de nieuwkomers. Het is een mix. Maar bij Broncos is dat er allemaal. Dat maakt Broncos zo uniek. Ja? We hebben en geavanceerde producten en hoogwaardige productieprocessen. Ja? Maar we hebben ook met klanten te doen die allemaal zeer innovatief bezig zijn, hoogwaardige processen hebben, grote kwaliteitseisen stellen of andere eisen, waar wij dan weer aan moeten voldoen en daar leren we weer van. In 2005 zijn we echt een global company gaan worden. Ja, daarvoor waren we vooral op Europa gericht. Natuurlijk gebeurde er wel wat elders in de wereld. Maar toen zijn we ons echt gaan ontwikkelen. Ik heb ook zelf meegedragen om allerlei dochters te ontwikkelen. De eerste pioniering in Japan. De mensen zitten er nog steeds. Maar ook in Taiwan, China. En mijn laatste activiteiten, vergrote activiteit, is natuurlijk het opzetten van onze dochter en het initiatief daarvan in India. En ik ben apetrots op de collega's daar, wat ze presteren. En vooral in deze moeilijke COVID-tijden. Het gaat crescendo en daar mogen we zelfs wel van de daken schreeuwen. Dat zij het doen. En natuurlijk heb ik daar initiatieven genomen en samen met Jos de lijn uitgezet en de methodes en die worden gevolgd en dat blijkt daar goed uit te pakken. Nou, daar ben ik daar ook trots op.
de goede dingen hebben bedacht en uitgezet. Hoe goed zij het doen, terwijl toch de situatie heel moeilijk is in India. We breken de een na de andere record, mag je wel zeggen. Ja, ook een mooi moment was in India toen we samen met Maxima en Willem daar waren voor een handelsmissie. Heb ik dit boek van de oude ambassadeur Fons Toelinga gekregen. Wat mij trots maakt is dat ik onderdeel mag zijn van Bronkhorst. Dat bedrijf wat zich ontplooid heeft tot wat het nu is. Een factor van betekenis in de Achterhoek, maar ook in de wereld van flow. En ik heb er al die tijd bij mogen horen en steentje bij mogen dragen. Dat maakt mij trots. Maar ook als ik in Ruurlo kom en ik zie hoe we erbij staan. En al die jongelui die daar komen en ik mag hun dan ook helpen en adviseren enzovoort. Dat maakt me ook trots. Waardering is dat je erkend wordt en erkenning is dat je het doet, dat je dingen doet die anderen blij maken en dat ze die kunnen gebruiken. Dat geeft erkenning, denk ik. En wat ik ook mooi vind, is dat na 40 jaar, dat die bij de heren er nog steeds bij zijn. Altijd nog 1 dag in de week. Vaak met hun koffie drinken. Wat mooi is, ik kan nou ook nog steeds van hen leren. Ja? En dan kunnen ze wel 80 en ouder zijn. Maar telkens nog die goede vraag stellen. Denk daar moet ik ook beter op letten. Of anders doen of beter doen. Dat maakt ook mooi. Dat geeft me echt plezier. Ja? Soms is dat lastig. Ja? Als kritische vragen worden gesteld. Maar uiteindelijk word je daar beter van. En uiteindelijk wordt iedereen daar beter van. Ja, dat is ook mooi.